Het recreatiepark van de familie De Vos luidt enkele tiental meters van het terrein dat het COA een grut asielziekencentrum beginnen wil. Voordat die plannen bekend wienen, had de familie De Vos een overeenkomst tekenen met Genee over de oername van een pad van het terrein van Mooi-Gaasterland. Dat wil de familie Broeke als buffer, maar als betingst dat Mooi-Gaasterland een recreatieve invulling krijgt. Maar dat liep het nou volslijn van de baan. Volgens de tekeningen die wij zoend hebben, zal hier units plaats worden, waar dus dan ik nog mensen in Wijnje kennen. Wat zijn de reacties van de eigenaars van deze caravans geweest naar Jimta? Die zijn ongerust. Ja, die weten niet wat ze verwachten moeten. En daar kunnen wij hun niet in geruststellen, omdat wij dat ik niet weten. Vanwege het gedoog over het stuk groen naast de camping had de familie een advocaat in de eremnaam. Die kregen juster een brief waaruit blikken was dat er nog neer tekenen is tussen Genee en het COA. En dat is oorzaak nou in de media verschijnt en toch het COA zelf gesigned wordt. Dus het is allemaal een beetje tegenstrijdig. En in uw eigen is de brief van juster heel belangrijk. Dat is misschien in onroerend goed wel een normale gang van zaken, maar het blijkt nou dat die overeenkomsten er dus ik nog niet binnen. Dus misschien is dat wel een teken aan de wand. Nevens de gegevens van het kadaster zou Mooi-Gaasterland nog eigendom wezen van Stichting Jeugdhulp. Nevens Genee klopt die informatie in de brief van de advocaat net. Halve november zouden de contracten al tekenen wezen. De familie De Vos wil zo gauw als mogelijk met Genee om tafel over de kwestie.